De man van het parcours van Zwieten die geniet je nog altijd na van haar overwinning op de 173ste PC in Vrensje. Ja, heerlijk. Fantastisch gevoel. Ik mocht een 2 alleen al voor het eerst winnen en al voor de tweede keer met dit parcours. Ja, fantastische dag, gewoon echt heerlijk. Ja, het mooiste, de PC is sowieso de grootste wedstrijd natuurlijk. En ik had nog nooit gewonnen, dus dit was de enige die ik nog moest. Dus er komt meer spanning bij kijken, dus je hebt hem niet zomaar gewonnen, maar ja, we waren wel favoriet. Het geeft hem toch aan dat je de beste bent met z'n drieën. Dan moet je dat maar gewoon laten zien. Je weet dat je het kan, dus als het eruit komt dan kan je hem winnen. Heel bijzonder dat je hem nu hebt. Je hebt natuurlijk maar 1 kans per jaar. En als het dan lukt, dat is echt prachtig. Vaatje Steenstra wiet een dij mij een gouden rondje. Die waard voor de 4e keer uitroepen ta koning van de PC. Ja, bijzonder. Mijn oerpaken die had dat vroeger ik presteerd. Alleen die had zijn laatste koningskip het er voortdoen aan zijn maat. Op papier is het eigenlijk dat de trein heeft, maar officieel het er fjouwer. Had ik dat nou ik heb, dat is natuurlijk wel bijzonder dat dat dan nou zijn volle generaties ik nog weer waarom komt in de familie. De officiële huldiging van het winterparcours wie in Dron riep, maar ook bij de keertsvereniging in Burgum waren de man even in het zintje zet. Menno die went er namelijk zo'n hier en moest lid worden van de vereniging om wedstrijden meidwaan te kennen. Dit is de eerste keer dat ik op een club ben. Ik hier Pinksterman, die keert wel het NK, ik het bestuur al even belt. Ik zei ik zou wel graag het NK keersen willen, ben ik gewoon niet maar met mij willen. Nou, dat weer wat vaag en zien het helemaal in de gaten misschien wie ik wie. Dus toen verroen dat wat. Maar nou de eerste keer hier en ze weten wie ik ben, ik weet wie zij binnen, dus misschien kun je volgend jaar het NK dan wel keersen. Hoe wolt het keertsen in de omkrieten van Burgum wat minder libbet, hoopt Menno dat zijn PC-winst de sport hier ook wel wat meer op een kaart zet. Dat zou samen kunnen, dat zegt ik toen Max Verstappen in de Formule 1 goede dat heel populair was. Nou ja, zo kan ik misschien hier wel een rol spelen. Dat we hebben gewoon afvoeren en wellicht dat het effect heeft. Geef nou ik mij zien treien vierders dan. Ja, we hebben net. Dus ik kan je hem volgend hier even watje. Ja, dan kunnen we misschien weer hetzelfde verhaal zien dan. Ja, zeker. Wij keertsen volgend jaar gewoon met alcohol. We hebben dit hier zo volle woon. En ja, dan is er voor u geen reden om te verhoren. De oren zal ver verhoren, want ja, ze winnen net een soort. En wat je zegt, als je bijna alles wint, dan is er geen reden om te veranderen.